Hoi, ik ben Mirna. Welkom bij Verborgen Verhalen. In dit project schrijven we korte autobiografische verhalen met vrouwen die hun wortels in Nederland hebben en vrouwen die elders op de wereld geboren zijn. Vrouwen die elkaar in het dagelijks leven misschien niet zo snel tegenkomen. We schrijven aan de hand van opdrachten korte verhalen over thuis zijn en niet thuis zijn. Ervaringen van vroeger en nu, in geuren en kleuren. En we lezen ze voor in de intieme kring van de groep. Van een deel van de verhalen maken we podcasts of we maken een tentoonstelling met verhalen en beelden die we erbij maken. Om daarmee ook andere stadsgenoten te inspireren ruimte te maken voor elkaars verhaal. Zoals dat vroeger gebeurde, op de wasplaats of bij het kampvuur. Het delen van je verhaal geeft vaak al een gevoel van thuis zijn. Omdat we de tijd nemen naar elkaar te luisteren. Ook als je de taal nog niet zo goed spreekt. Elk verhaal is dan als een cadeautje. En er ontstaat wonderbaarlijk snel een gevoel van herkenning en verbinding. Dat gunnen we onszelf, elkaar en de stad.